Dit is de podcast van Omroep Friesland. Omroep Friesland. Oh, Austin, what a terrific audience you are. At this time, ladies and gents, young man from New Orleans, Louisiana, over 1 million records sold, Mr. Blueberry Hill in person, will you help me to welcome the one and only Mr. Antoine Fats Domino. Dit is Deal Song van de Riege de Bouke-tapes, waarin Bouke Algra van Diba International Concerts uit snits vertelt door zijn verhalen en zijn ervaringen met de grutten der aarde uit hoe de muziekwereld gaat. Ray Charles, B.B. King, Dubliners, maar ook het verhaal van de Veenhoop Big Leagues en een van zijn favoriete artiesten, Fats Domino. De man van Blueberry Hill, van de prachtig mooie rock'n'roll muziek en New Orleans. En ik vreeg om Bouke wat dit in bol correct was bij Fats Domino. Fats is natuurlijk altijd wel een fenomeen. I'm walking, I'm talking, but you and me, I'm hoping that you come back to me. I'm lonely, as I'll be, I'm waiting for your company. I'm hoping that you come back to me. What you gonna do in the world? Dat wist onderhand wel. Ik ben echt een rock'n'roll fan. Little Richard en dat soort. Die vinden wat feller, wat pittiger. Fats wie natuurlijk een Blueberry Hill en zijn prachtige hits. Het wie wat ietsje gezapiger. Maar ja, hij is natuurlijk een geweldige artiest, man. Wat met die grote piano en de grote lief van hem en dit en dat. Grote kerel, of dus wow, als dat zingers. Domino and his all-star. Er was een Engelse manager, Patrick Malin, wie een Ier. En die bood mij op een gegeven moment Fats Domino aan. Ik denk, verdomme, dat is handel. Dat zouden we maar eens even opzetten. Nou jongen, Willem, het wie een revolutie in Nederland. Fats Domino, jezus mine, dus de zaal, de mensen, de tickets vliegen, de dooruit en zoveel belangstellingen. Ik denk, dit is een leuke handel. En dus toen hebben we dat nog een jaar met Patrick Malin diend. En, maar ik kreeg, van de bekende manier, ik kreeg weer een uitstekende relatie met Fats, met Reggie Hall, zijn zwager. Die een bloedhekel aan hier. En nog wat orenmeesken. Die man speelde wel een rol dan. Ja, en die Patrick Malin, die kwam, dat wie een typische Engels, die kwam dan om het vliegtuig, privévliegtuig. Dan hier hij een Rolls Royce, huurde die in en dan kwam hij naar het optreden daar. Als een soort feodale landheer kwam hij er on en zei Willem. En wij ronden op Gimpies en wij dingen toch maar wat gewoon. We vonden het allemaal heel spannend en dergelijke. Maar dus op een gegeven moment wilde ik bij Fats en bij Reggie Hall op. Maar hij zei, die Patrick Malin die gaat eruit. Daar heb ik geen trek meer in. Dus hij volgens mij beluistert juist en wel net. Hij zei, als nou weer eens wat worst, dan willen we hem wel een kans gaan. Ik zei, dat is interessant, want als zo een goede Europa-manager heeft, die respecteren we Willem. Ik bedoel, dat zei ze vergeten. Maar die mensen doen het algemeen hartstikke verkeerd en zo. En binnen het solide en laten die voor hetzelfde vallen als er een oor we zoveel geld meer biedt en zo. Dus wij hadden vrij snel de situatie op de rails. Dus Patrick Malin, die zijn bloedomme thuis, maar die Rolls Royce in de vliegtuigen zouden we wel die niet meer hebben. En dat heb ik echt onderdanken, dat moet ik eerlijk zeggen, een fan van die groep. Wie een fan, Jos Ausum, dat wie die straatmaker uit Haarlem. En dat wie een boezemvriend van Fats. En dat wie ik een ongelofelijke toffe snuiter. Die zit met Fats de hele dag Heineken bier te drinken, dat wel. Maar Jos, wie heel belangrijk is zijn, die heeft daar ik een hele hoop ondiend. Dus denk erom dat wij natuurlijk wel zien toch of je met Fats Domino werkt hebben en zo. Want
we zetten het op, maar op een gegeven moment, wie alle tournees die wij elke keer dingen, dat waren wel 20, 22 shows. En wat hebben we heel populair, vindt Zombie, dat moest net onderschatten. Dankzij die shows of echt hits en radio en televisie? Ja, nee, promotie ding net zo wel, maar vet zie je eigenlijk als 20 nummers. Ja, neem ze maar op, Blueberry Hill is de grootste, maar Walking to New Orleans. I'm walking to New Orleans. I'm walking to New Orleans. I'm gonna need to parachute when I get through walking these blues. When I get back to New Orleans, I've got my suitcase in my hand. Aan de lopende band, Golden Hits en vooral Duitsland wie heel erg Fats Domino-minded. Da wie die heel erg populär. Ich möchte heute keine weitere Minute vergeuden und den ganzen Rest der Sendung einem Mann geben, den wir heute hier als Gast haben. Fats Domino, that's your Thank you, show. Peter. Take it. And right now, thank you very much. Thank you what you do. Thank you. And right now, thank you very much. I like to do one that one of my great fans like very much. He has me to play it. Hope you all like it. It's called My Girl Josephine. It's the way we do it. Hello, Josephine. How do you do? Do you remember me, baby? Like I remember you. Wie geweldig is dat dus. Wij hebben vrij snel de boel op de rails. Scandinavië ietsje minder. Maar ik in Frankrijk en Italië en zo overal daar wie Fats Domino. En het wie ik dat wie natuurlijk een kleurrijke show. Vet zie ik een band, Lee Allen, op saxofoon. En zat dus hier een band van een stuk of 12, 13 meisjes en dan Fats Domino zelf. Denk erom dat het een feest was in je welste. In Lauwert binnen alle vrouwen die nog stapelgek, die daar toen Fats Domino altijd jet hebben. Want in Friesland al hebben we meerdere keren spelen. Elke keer 3.000 meisjes. Want dat was een grote aantal. Dat trokken die oren meisjes net. Chuck Berry trok 1000 meisjes en samen, maar Fats wie dus echt de ster. En die maken dat ik weer. En die wie ik net van het podium af te slaan. Hij wie wat moeilijker op te krijgen, want als zij de show begint om 8 uur, dan zijn we zijn Fats. De showtime is Jelverson. Jelverson? Hij zei, wat is dat betekent? Ja, ik zei, wat dat is. En dat dingen we altijd, want het ging op zijn New Orleans manier. Fats was zeisman, die ene hijste met zijn broek, de oren poetste hem op. En de derde die dit en dat. Maar hij moest wel op de eet komen. En ik werd het systeem, bijvoorbeeld vooral in Nederland, dat we in Amsterdam in het hotel zitten. En dat we dan elke keer naar die shows gingen. Willem was zeer populair. En wie een geweldige, kleurrijke show. Alles roet-zwart. En dan kwam dat op en zo. En dan begon dat. En het was allemaal hits wat die spelen. Dus de meesten waren er gek van. Maar een kleurrijk persoonlijkheid dus. Ja, nee, daarom. Had hij op het podium sting en hij had zijn toeters en alles. Dan ging hij los. Poeh. Bruce Springsteen kwam bij ons in Zwitserland. En die zei, toen we Springsteen nog in de begintijd in Amerika zaten. Maar die Amerikanen die werden helemaal gek. Die zijn Springsteen. Ik denk, Springsteen, wat is dat? En die kwam, hij zei, I want to see the fat man. Ik zei, ja, iedereen aan huis zei, dat is Bruce Springsteen. Dus ik bij die Bruce Springsteen in de lift naar je vet staan zat. Dus een vet vond ik prachtig. Want wie in Amerika toen, wie in Amerika al heel groot. Maar wij troffen hem in Zwitserland. Goeie, welkom bij Donder Wien op deze Tizianne. Morgen is de best. Straks een nagelnij aflevering van de Bouke-tapes. In deel Zoon hebben we het bij Bouke Algra van Diba International Concert. Net zo zien verhaal met Fats Domino. Vaak mijn tour tussen rock'n'roll held die net meer Libben trouwens en het New Orleans komt. Maar hij had wel een verhaal. Bouke oer Fats Domino. Dat hij in een hotel zit vlakbij, maar in hetzelfde hotel, dan zie je ze vaak wel contact. Vooral als ze wat... en Fats vond dat ik prachtig. Fats Domino, als persoonlijkheid, hoe weer die in de omgang? Ja, prettige, gezellige man en zo.
Vets die sleepte natuurlijk altijd zijn hele keukengerij bij, want in de kamer waar hij zit, dan maakt hij zijn eigen beans and rice en zijn eigen turtelsoep en zo. Dus en dan kreeg ik vaak een uitnodiging, kom even langs, ik heb soep op het menu en dan wie echt volkomen benaderbaar, zo, wie een prettige man. Tizi op de tour en weet altijd een happy day. Dan sting de band in een rij voor zijn door. Dan worden ze uitbetalen. In contanten. En dat wie altijd. En dan zei hij altijd. Oh, those fucking band, Baukie. They take all my money. Maar dan worden de band uitbetalen in contanten. Dus ja, dat soort tradities. Dat waren met cash. Ja. B.B. King dat echt net. Ja, B.B. King ding dat ik wel, maar dat ging ik wel bij mijn checkjes en bankdingetjes. Maar verder ging het op ouderwetse manier. Een pot met yield en zo, dan werden dat uitteld. En die een wist net wat de oren kregen en zo. Dan moesten ze stil over werden, maar dat was altijd een belevenis. Dan zijn we in de band, it's Tuesday today. Payday. Everyone knows Fats Domino's house here in the lower 9th Ward. It's modest for a man with 21 gold records. But at the height of Katrina, no one here could find their local legend. And newspapers around the country said the American music icon was feared dead. He more than proved to us today he is very much alive. I do Blueberry Hill. Fats played for us in Tipitina's, as famous a bar around here as he is a musician. You made sure to put New Orleans in your music. Well, I guess New Orleans was in me. I guess that's how it come out. I don't think I would leave. I don't think so. Oh, you better not. You're a big part of this place. Yeah, New Orleans is a big part of me too. And all over the country, I certainly appreciate what everybody done for me. And New Orleans appreciates Fats. Maar voor hem, ik wil erg gedoe om dat alweer wat in goede baan te Ja, leiden. nee, maar dat je het bij de tradities en staan. Dus dat wie ik altijd het ritueel van denk erom. We zitten voor tradities en zo. Want we moeten wel, daar gaan ze wel discipline in dat iedereen zijn yield krijgt en zo. Maar daarin trek je mijn koffer met yield om dus. Ja, dat is ook zo. Ik persoonlijk was het verhaal verteld. Dat Vets, zei toen al in die tijd van, wij volgen het luisteren, dat hield wat oormaatjes zei. Nee, hij zei dat wil ik net. We maken wel een gedeelte oer, maar hij zei, want als het yield contant krijg je dat echt yield. Dus dat hij niks maar zwart yield te maken of dit of dat. Hij wordt gewoon zien, Hij wordt ook gewoon zien. Dus dat koffertje, als 20 shows doet, wordt er elke keer voller. Weer een goudkleurig koffertje. Op een gegeven moment ziet er $200.000 in bij wijze van spreken in dat koffertje. En dan zit Fats Domino Blueberry Hill te spelen. Zijn bodyguard die daar verantwoordelijk was, die zit achter de meiden aan. En die koffer die sting in de kleedkamer. Dat heb ik vaak aankaart. En ik zei, ja jongens, dit ken net langer. Ik zei, Rip Roberts, wie die jongen. Ik zei, Rip, ik zat net zin vet zitten. Maar die is natuurlijk net verantwoord. Ik ken er wel een security jongen bij zitten, want Jotermoon, hij zei dat misschien ben je allemaal hartstikke eerlijk en hij zei, have a drink. En zo ging dat. Dat ging ook altijd goed. Ja. Maar het ging net goed toen Vets op een gegeven moment, hij zei, ik moet dat yield moet ik in Atlanta de grens opbrengen. En ja, de douane zit altijd te zeuren van, hij is yield dit en dat. Hij zei, ik wil eigenlijk... Dat is ik net gek natuurlijk, hè? Nee, ik wil eigenlijk de hele band maar een pakketje aan en dat ze dat voor mij nemen. Ik zei, Vets, ik zou dat net wel, octave wie. Hij zei, waarom net? Hij zei, dat bent op mijn eigen band. Nee, maar ik zei, yield is yield. Nou, dat heeft het wel dient, maar de pakketjes... Er zijn 12 lui van de band, die had hij nooit weer, jongen. Zijn hele leven nooit weer. Die midden mij dat pakket yield vertrokken. Ah, vet, jongen. Dat was een geweldige toestand. Hij was gezellig. Ik kwam jongens vaak eens even naar de bar. En dan vregen ze me, ik was Pili nog even. Nou, dat ding hij eigenlijk net. Hij ziet dan in zijn reerleren jasje. Ik zei, wanneer krijg ik dat leren jasje van die? Dus hij vreeg hem altijd. En op een gegeven moment toen zei hij, nou, de volgende toer krijg jij dat jasje van me. Een mooi jasje, maar ik heb het nooit gekregen. Maar meer om een beetje te plegen? Of nee, maar wie een hele mooie handgemaakt leren jasje. En ik heb een aardige maat, dus ik denk dat die wat voor mij. Maar Vets wie plezierig, leuke man om uit te werken. En Vets zie ik een hele hoop hele rieke meesken die
gek op hem weer. Wij hebben in München al die treien, die ene wie miljardair en 2 miljonairs, die kwamen met de auto's en die vochten letterlijk wie Fats Domino naar het hotel rijden mocht. Hè, dat gebeurde altijd in München. Daar koest de klok op gelijk zetten. Thank you. Our next guest, certainly one of the legends of rock and roll. Until August 9th, he will be being presented in concert by the Blue Note at the Ritz, right here in New York City. Ladies and gentlemen, please welcome the one, the only, Fats Domino. Wij hebben in Nederland een keer privéshows met hem dient. Ik hier een man in Lekkerkerk, dat wie een miljonair samen, die zit in de ijzerhandel en dat soort dingen meer. En die had hem wel 3 keer privé hond. En alleen Bikje heette die, maar hij is helaas overleden, een aardige man. En de laatste keer zei Bouke, het is me hier in het dorpshuis wat te druk. Hij zei, voortaan doe ik het bij me thuis, rondom mijn zwembad. Ik zei, dat is prima, maar ik zei, ik denk wel dat Vets daar wat meer yield voor hem uit. Ik denk, nou, je moet het ijzer smeten als het heet is. Dus dat heb ik niet. Bij meneer Bik. En er weer een kasteelheer in Hilversum, dat wie een vriend van Thijs van Leer. Jan de Hoop, en die had hem ik 2 keer hand. Daar wie vaak wel belangstelling voor. Maar dat ben dat soort mannen dus wel voor de porn. Juist maar mijn yieldkomst dus. Ja. En net voor het keizer-rekening neem ik gewoon. Ja, nou, wel via dus het systeem wat wij hebben. Wij konden net natuurlijk maar een zak vol yield zitten van nou dit en dat. Dat wie allemaal wel. Hè, maar Vets hier graag dat yield contant en zo. Dus dan ja, dat wie die culturen en dergelijke. Maar dat die niks met zwart yield te maken. Want iedereen die boekte dat ik op een gegeven moment uit. Zo werkte dat. Weet je nog wat werk je met die Vets? Zij dat is een aardige man. Dus nou, dan komt die jongens even bij de hotelbar. Ja, maar... Hij was zien... Nee, maar het eerste probleem is dat hij langzaam weer. Het ging allemaal heel langzaam en langzaam. Maar toen zei ze, nou ja, we praten om 4 woorden oud. Dan is er de pers, dan is er een conferentie. En dan moest altijd een uren wachten. Dat begint op een gegeven moment niet te werken. Dat is vervelend. Maar dat is die New Orleans mentaliteit. Wij hier altijd speciale bussen. En dan we hier ook wel eens op festivals. Dat zijn in december. Nou, dan zijn wij als normale mensen van, goh, wat is het, je riet. Maar vet zie je altijd zijn winterjas aan. En dan zei hij toch in het busje, ken die heating net wat meer aan. En zo. Ja, de mensen als je in New Orleans geweest bent, dan wist wel hoe gloeiende heat daar wezen kan. En Vets die vond dat prachtig. Maar Vets wie net een... Wij hebben het legendarische verhaal met Vets dat we in Bad Hoeverdorp spelen in de sporthal. Want we dingen sporthal, dat die theaters. Maar toen meestal fiesteliets winnen. We hadden altijd 2.500 mensen en dan die stultjes erin. Die jongen uit Enschede die verhierde die stul. Dan zei die Ron en ik mij. En dan hier we voorprogramma en die verknalde de piano. De baby grand piano en zo. Nou, en die Bad Hoeverdorp, daar zitten 2.500 mensen en Jaap Jum met 200 man die ziet vooraan. Dus die band die... Ja, de Jaap Jum dames en de Vips en dat soort dingen weer. En nou ja, Vet zei dat is ik wat en zo. Maar hij zei, ik heb daarvoor in het café een liedse elektrische piano jongen. Dus hij sleep me dat dingje maar in. Dat is toch wat proberen. En dan wie die ik wel makkelijk. We hebben die lui hebben €1.000 jond, dat $1.000 zijn. Die dat ding aan huis. En Vet ze spelen op dat liedse ding. Kreeg ze prachtig mooi Blueberry Hill. En hij zei, it's a nice toy this. Maar de normale mensen niet, zijn dat verrekken we hem. Sorry, maar waar helst om jongen een baby grand piano gestemd te zijn? Dat kost die €12. Domino was a best-selling African-American singer in the 1950s and early 1960s. The pianist and singer sold more than 65 million albums and had more than 30 top 40 singles, including the catchy Blueberry Hill.
Although Domino originally signed with Imperial Records back in the 1940s, he eventually moved over to ABC Paramount Records. From then on, the hits slowed down, but that didn't worry Domino. I enjoy working. Matter of fact, I feel better when I'm working. And fans and music critics never fell out of love with his bluesy sound either. Ladies and gentlemen, Antoine Fats Domino. He also earned a Grammy Lifetime Achievement Award and was inducted into the Rock and Roll Hall of Fame. October 24th, 1991 was proclaimed Fats Domino Day in his native city. Een echte professional of gewoon een liefhebber? Ja, een liefhebber ik. Liefhebber. Geen stardom of zo. Ik ben... Nee. Ik ben de grote Fats Domino. Nee, daarom. Het wie ik altijd, als ik en ik naar New Orleans gingen, en dan gingen we wel graag eens in, want dat is een leuke stad om te vertoeven. Dan hel je us vaak Fats op met zijn grote Rolls Royce. Ja, hij had er een stuk of 8 jochen. En dan ging Jos mee, dus de straatmaker uit Haarlem. En hier was het gewoon gezellig. En Fats helde us op en die zorgde voor eten en drinken. Hij had een huis zo groot als een voetbalveld. De tuin en de huizen en zo en alles. En dan wende hij apart. En zijn vrouw hier in een oorhuis. Dat ik op datzelfde stik. Ja, dat was allemaal echt gezellig. Ja. Maar dat zei ik wat over de bond is bij hem hier. Het kwam bij hem thuis dus. Ja. Dat was heel bijzonder, liep het mij. Nee, maar dat is zo. Wij als die bij International Concerts een hoop om Fats Domino te danken. Ik ben eerlijk. Zakelijk dus? Zakelijk ik, ja. Het wie ik net een man die zei, nou dan moet ik het uiterste hebben en zo, wie geven en nemen. Dus, en het wie een geweldig product. En op een gegeven moment is dat het grote Europese tournee, stil in Sheffield, size in Engeland en zo. Want in Engeland werd die heel populair. En Fats, ik weet net wat dat hij leest van hyperventilatie hier. Op een gegeven moment dan kon hij niet meer zongen, dan sloeg het hem op zijn stem. En het is toen in de eind 80er jaren tot een abrupt einde kwam. Dat was de laatste tour, toen woedde hij niet meer. Woedde hij of kon hij niet meer? Nee, hij woedde niet meer. Hij zei, ik had hond. En Ben je er toen al op leeftijd of net? Ja, toen was hij al op leeftijd en zo. En daar waren we weer bezig, want we reizen natuurlijk vaak naar New Orleans en fans. We moeten weer wat wagen en dergelijke. Maar zelfs Jos, die echt een boezemvriend van hem was, die kon alles met hem. Zei, nou, we moeten hem nog even 2 maanden. En ik denk dat hij dan weer kleren is om een tour te doen. Maar het is nooit weer wat worden. Maar in de periode dat we er maar begonnen, ik heb wat het zientallen wie mij werkt. Ja. Maar het was een klap of een verrassing niet eens dat het gebeurd is. Dus. Ja, maar dat is toch, dat is bij Ray Charles en dat is ik bij Fats. Ze waren ouder en op een gegeven moment dan het grijs en de spanning die er toch wat in zit en zo. En Fats wie een heel leuke man, wie net een hele intelligente man is. Dus een goede muzikant. Ja. I found my thrill on Blueberry Hill. Blueberry Hill. When I found you, the moon stood still on Blueberry Hill. Wat zou man, vond die dat leuk om naar Europa te gaan? Of wie het... Nou, als je Willem, Amerikaanse artiesten spelen hier echt wat geld en zo. Dus, maar het ben natuurlijk wel muzikanten. Waarom, in Lauwertjes vroeger ik een hele muzikanten zien. Waarom had die lui ook vaak tot hun deer spelen ze? Omdat we muzikant zijn. Omdat ze wel wat geld nodig hebben. En Fats is dan in grut. Fats wie een multimiljonair. Die mensen binnen riek worden. En Fats wie was zo slim. Dat al die hits die hij zongde, hij maakte van alles een hit. Zei die zin de componist, ik wil het wel zongen, maar ik wil wel 80% van de rechten hebben op dat hele verhaal. Een zakenman dus. Dave Bartholomew is een orkestleider, die schouwt die dingen in het begin. En die maken daar gewoon een goede sier van, die het mooiste pak. En die hebben ik nog een paar jaar mee maken op tournee, maar de Fred zie je altijd een hekel aan. We caught up with Bartholomew a couple of days ago at home getting ready for the big showdown at the Rock and Roll Hall of Fame.
Hello, Norman. How you doing? I'm doing great, Dave. The question is, how are you doing? Man, I'm doing fine. Sure, nice to see you. At 89 years old, rock and roll pioneer Dave Bartholomew is still going strong. He's looking forward to the Fats and Dave tribute by the Rock and Roll Hall of Fame. Words can't express the way we feel. Fats and I were together a couple of months ago, and man, we just elated over everything that's actually happening to us because we've been very, very lucky, and we love New Orleans. En het is eindig dat die in het vliegtuig in de eerste klas elkaar voor een bek sloegen. Dave Bartholomew en Fats. Daar wie Fats. Fats wie jaloers. Jaloers. Dus maar naderhand hebben verschillende mensen achter zijn van als er nog weer een hit maakt, dan moet je wel zorgen dat ik die muziekrechten krijg. Ja. En daar worden die Fats wie smorender ik. Maar jaloers dus. Ja. Ja, niks menselijks nee, was hem vreemd. Dus die wie jaloers. En dat hij een hele goede zwager, Reggie Hall. Ik zei altijd liberaties in, want die koe spillen en die koe jongen. Maar die dingen naar de volle, want Fats, wat Fats dat zeggen, worden die boos. Dat wordt niet net. Lazy lady, lazy lady, lazy lady, get out of bed. You sleep till 11, like you in heaven. Lazy lady, get out of bed. Oh, lazy lady. En dan kleineerde die zijn zwager en zei, Fats wie een schoenenman. Die bracht wel 80 piskunnen mee op tournee. We zitten in Amsterdam in Crown Plaza Hotel altijd. En daar wie op de hoek van de Kalverstraat, van de Nieuwdijk. Nee, hoe heet die strutter daar? Ja. Daar wie daar wie een grote schoenhandel. En prachtig schoenen die man. Ze hebben een Joodse schoenenkoper. En daar kocht Fats altijd schoenen. Net 1 piskunnen, maar gewoon 30, 40 piskunnen. Dus toen ik daar eens een keer verdwaald raakte in die zaak. En ik zei, oh, u zit in de muziek en zo. En toen kwam die man erbij. Hij zei, weet je welke artiest je moet halen? Fats Domino. Ja, ik zei, dat kan ik me wel voorstellen. Want ik doe Fats. En die koopt bij jou altijd 40 paar schoenen. En die schoen die kost 400, 600 euro. We spreken. Ja, dat wie een tik van hem. Nou, die kunnen trunk maar 80 of 100 piskunnen. En dan weer dat week weer vertraging van het. Dan zei hij. Ik wil Jood, die witte, zwarte, 6 piskunnen. Nou, dan kwam die lui onvliegen, maar 6 piskunnen uit de baggage store. En dan zei hij, nee, dat is het dan net. Nou, want hij wist vaak van die skunnen, de kleuren en de dit en dat. Ik zei, als je hem nou wat wollen dombo's die hem binnen, dan haal je hem die trunk met skunnen, met 3 man naar boven. Dan hoor je hem net steeds in de weer te vliegen. En dan, dat is op plastic niet interessant, maar het wie altijd een gedonder. Maar schoenliefhebber dus. Om de juiste skunnen er zo maar te nemen. Je moet hier haast een apart vliegtuig nodig voor de alles gewonnen. Wat verdikkie, nou dat wie ik wat. Maar nog gedoe, met zo'n ster dan. Ja, maar Fats wie een freak wat skunnen betreft. En dat je een mooie skunnen nog niet en dergelijke dan. Maar die schoenenman in Amsterdam, die is daar heel riek van geworden. Meestal man Wallace, ik bedoel qua persoonlijkheid. Die waren, missen? Nou, in die zin van, er is ook nog wel eens met me praten wel of zo. Van. Ja, dat is. Of wie toch wel weer zakelijk. Rock'n'roll, mooi geweest. Ja, rock'n'roll, allebei. Want ik ben heel eerlijk. Ik ben natuurlijk ik wel een commerciële promotor. Dat wie ik nodig, want dan moet je geld verzinnen. Dus dat wie ik leuk. Dan zei het, we hebben die tournee binnen, handtekeningen, we gaan dwan. En dan zei dat wie een zeer lucratief project voor u, had die Fats Domino. Ja, dat wie kan altijd heel blij mee. En een mooie kerel dus. Jos handelde dat, we tekenden contracten en dan wie het klaar. En dan wist als de tournee weer verder, dat het allemaal net zo makkelijk weer om op die te krijgen, de verplaatsing en dat soort dingen. Vliegen, dingen vol, geen probleem. Een hoop artiesten die een hekel op vliegen staat. Dus ja, als die in Europa alles berieden moesten, dat is ik allemaal gedonder. Het is
Het is een hele operatie als natuurlijk, krijg je met Ray Charles, ik met 42 meestal op tournee geweest. En bij Fats winnen ik wel een man of 20, 22. Dat is B.B. King ietsje minder. Maar dat zijn wel dingen. Dan moest het allemaal moest wel voor u denken, Willem. Ja. En dat vak heb ik natuurlijk wel leerd. En ja, nou denkst altijd mij de anekdotes die ze heeft en wat het allemaal beleefd heeft. En daar leidt ik natuurlijk af en toe wel om ook het vertel. Ik ken het elke dag dat ik het hele verhaal weer door die artiesten vertel. Maar er komen in ieder geval leuke dingen zitten die weer te binnen. En zo denkst er ik wel naar. En de ene leidt die wel beter dan de andere. Maar dat had ik te maken met de soorten muziek. Ja. Die ze maakt. Live from the French Quarter. This is Eyewitness News at noon. Good afternoon. We begin with the loss I hoped I would never have to report. The death of the great Antoine Fats Domino. Fats was more than a musical icon. Fats was a friend. His daughter Adonica told me this morning her father passed away peacefully yesterday from natural causes. Fats' 4 daughters, Antoinette, Andrea, Anola, and Adonica, were all by his side, as was his son Tony. Fats had 3 other sons, Anatole and his 2 sons who died before him, Antoine III and Andre. Fats, along with Dave Bartholomew, were 2 of the fathers of rock and roll. Their song, The Fat Man, is widely considered the first rock and roll song ever. Fats Domino lived a long and a remarkable life. You could try to put the life of Fats Domino into words, but it's easier to let the man and his music speak for itself. Oh, well, goodbye, although